Hey blaggertjes, vandaag weer een stash flash voor jullie. Mijn vorige stash flash was van Catrice en vandaag laat ik jullie mijn producten zien van NYC. Er is ook best wel veel, iets meer make-up dan van nagels. Ik heb het ook weer per categorie gezet en laten we beginnen met de nagels, omdat ik daar maar één dingetje van heb. Een nagellakje van NYC uiteraard. Een 1 in a minute quick dry lakje, nummer 247 points sweet. Deze zou in een minuut droog zijn. Ik heb mijn nagel droog van Action, dus die is al een 30 seconden droog. Dit lakje heb ik trouwens op. En in meerdere video's heb ik al gezegd dat ik deze op heb. Nu moet u niet denken dat ik die al super lang op heb. Ik neem meerdere video's per dag op, dus daardoor komt dat. Die heb ik nu al 4 dagen op. Maar ja, die andere video's zijn dus de dag zelf opgenomen. Daarom dat ik zo vaak dat lakje op heb in bepaalde video's. Dus dit lakje, super mooi, dekt perfect na 2 lagen. Dan de make-up, dat was alles van nagels. Een NYC Smooth Skin Mousse Foundation in zo'n potje. Hele fijne foundation. Iets te donker voor mij, maar toch wel mooi. Nummer 702 Natural Rose. Ik snap eigenlijk niet waarom ze de foundation Natural Rose genoemd hebben. Hij is helemaal niet naturel en hij heeft geen roze tintje of zo. Hij ruikt naar Zwitserland. ja, je ziet hem wel veel gebruikt is in tutorials en ook zo. Hele fijne foundation. Even laten zien. Dit is hem, mijn hand. Het is echt een hele leuke mousse. Echt heel fijn. En ja. Iets te donker, maar is ook wel goed voor in de zomer natuurlijk. Als ik dan wat bruiner ben, is deze geschikt. Dan heb ik 2 oogschaduwpaletten van NYC. Als eerste nummer 821 NY Tribute. Een mooi roze-paarsig paletje. Ik zal het even opdoen. Er zit zo'n kleine sponsapplicator, die heb ik nooit gebruikt. Ik gebruik altijd mijn oogschaduwkwastje. Laat ik jullie even de kleurtjes close-up zien. Dit zijn ze, 4 basic kleuren. Een witte highlighter, een roze kleur voor het hele ooglid. Deze voor in de arcadeboog en in het binnenste van je ooghoek. Dus hier. Waarom zeg ik dat telkens? Dan weten jullie zo dat het echt een basic paletje is. Dat je daar gewoon een dagdagse look mee kan maken. Dat wil niet zeggen dat als je dit palet koopt dat je precies dat moet doen wat ik nu net opgenoemd heb. Maar dit is dus echt een perfect basic paletje. Heel fijn palet, heeft vrij veel pigment. Ik heb al eens swatch video's gemaakt, dus ja, ik ga nu niet weer alles apart swatchen. Moet je gewoon even terugkijken naar die video's. Dan heb ik nog een paletje, pas nieuw, hebben jullie vast in mijn shoplog gezien. Nummer 793 Fashion Bootcamp, een herfstpaletje eigenlijk. Ik weet de lente. Maar ik vond het zo'n mooi palet, dus ik heb het meegenomen. Ik heb het nog niet gebruikt. Maar ik denk wel dat het een heel mooi palet is. Net zoals bij het vorige zit er ook weer dat sponsapplicatortje bij. Kan wel eens handig zijn voor, weet ik niet. Ja, ik bewaar ze wel altijd. Dit zijn de kleuren. Wit, groen, bruin, goudachtig. Met een goudige ondertoon en nog een donkergroene. Hele mooie kleurtjes. Kan je een super mooie look mee creëren. Laat me comments achter als jullie er echt een aparte look van willen zien. Dan wil ik dat gerust voor jullie doen. Laat het dan even weten. Dan een NYC Big Bold Curl mascara. Deze groene. Met een heel groot borsteltje. Die geeft mijn wimpers echt super veel volume. Hele fijne mascara. Gewoon zwart. Een echte aanrader. Dan een eyeliner pen van NYC. Een zwarte. Met zo'n kwastje. Ik heb alweer zwart aan mijn vinger. Telkens als ik die open wil doen, komt er zwart aan mijn vinger. Zo ziet hij eruit. Een hele fijne eyeliner. Ik ben er goed op aan het oefenen. Het lukt me bijna. Maar als het me echt helemaal goed lukt, zal ik er een video van maken. Dan een lippenstift van NYC. Nummer 441 Traffic Jam. Een super mooie knalrode lipstick. Ik zal hem even laten zien. Zo ziet hij eruit. Super mooi. Ruikt ook wel lekker naar jam. En dan nog een lipglossje. De Kiss Gloss nummer
531 City Sorbet. Hebben jullie al vaker gezien in My Everyday Makeup Look enzovoort. En die ruikt heel erg lekker. En zo, dit was mijn stash flash. Ik hoop dat jullie de video leuk vonden en ik zie jullie snel weer. Eigenlijk wou ik ook een stash flash video maken van Hema. Maar daar heb ik helaas geen make-up van. Alleen een kabuki kwast. Dus ik ga daar geen stash flash video van maken. En zo, dit was het. Ik hoop dat jullie het leuk vonden en ik zie jullie snel weer. Doei!